roertjuster, min 10 graden en een straffe wien. Dochs gaat het in Nijenlemmer aan. Ik wil jullie straks allemaal heel veel succes wensen, uiteraard bij de wedstrijd. Ook wel knap dat er zoveel deelnemers toch weer zijn, want echt ideaal schaatsweer is het niet. Dus moeten we niet al te lang wachten met naar buiten gaan en het startschot gaan geven. Nog de laatste tarieting zien het warme kleiehok en dan kunnen de deelnemers de kjeld in. Onder een volle mannen nemen zo'n 20 deelnemers het in een afvalrace 1 voor 1 Channelcore op. De rijders moeten 2 keer over een afstand van 160 meter Channelcore rijden. De winnaar van de onderlinge strijd gaat terug, wilst de verliezer afvalt. Pikkel je dus. En net alleen voor de deelnemers. De finale gaat uiteindelijk tussen Sandor Veenstra en Jesper Hospes. Hospes is in tegenstander in beide ritten de baas en gaat dus met de eindoverwinning naar huis. Nou, laat het. Het is eigenlijk mijn thuiswedstrijd. Ja. Ik vind het mooi en ik blijf het mooi vinden. Ik ken nou een beetje een voorbeeldrol voor het West-Friesland. Neem die jonge jongens even mee. Dus wat wil je nog meer? Hartstikke mooi. Ja. En daarna hut naar de kantine en goed opwarmen je met wat poeiermelken.